Goedenavond allemaal, van harte welkom bij de nieuwe uitzending van het Alzheimer Café. Hartelijk welkom aan de kijkers thuis en van harte welkom aan de zeer vele mensen hier bij ons in het café. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Op 10 november was het de dag van de mantelzorger en vandaar dat wij deze maand het thema hebben de mantelzorger in beeld. En we zijn blij dat we vanavond een hele bijzondere mantelzorger bij ons hebben als gastspreker. En ik wil jullie daarom van harte voorstellen aan Richard Krijgsman. Richard. Hi. Hi. Nou, wij noemen jou een bijzondere mantelzorger. Sowieso om wie je bent en wat je dadelijk gaat vertellen. Dat krijgt iedereen daar te horen. Maar je bent al een keer eerder bij ons geweest. Klopt, in het café. Ja. En daar komen we later nog eventjes op terug. Zou jij jezelf even willen voorstellen? Ja, ik ga niet te veel vertellen, want de presentatie gaat dat ook doen. Maar ik ben Richard Krijgsman, 37, woon op dit moment in Hengelo bij Enschede. Dus om 4:15 vanmiddag vertrokken, want het was laaiend druk. Maar geboren en getogen trots in Venray. Jij hebt een presentatie voorbereid, dus ik heb een makkelijke avond. Ja. Ik ga zitten en dan geef ik jou het woord. Helemaal goed, dankjewel. Super, dankjewel. Nou, ik zou hopen dat de opkomst speciaal voor vanavond was. Nou had ik alleen begrepen van Joke, die zegt ja, het is geen pijl op te trekken. De ene keer 20, 30, 40. Dus ik hoop, laat ik maar de gedachte houden dat jullie allemaal speciaal voor vanavond hierin zijn gekomen. En wat ik ook hoop is jullie vanavond in ieder geval te bedienen met een stukje van het verhaal. En ik zeg altijd, ik ben hier niet om de les te leren. Want die les moeten we allemaal zelf gaan leren. Maar er is wel gevraagd of ik jullie het verhaal van ons, een stuk daarvan wil delen. En met jullie wil hebben over de keuzes en de momenten die we hebben gehad en hoe we die hebben gemaakt. En vanuit daar denk ik alleen maar dat het een kwestie is van ervaringen delen en misschien meenemen in het rugzakje wat we van elkaar kunnen leren. Maar ook wij, zeker mijn moeder en ik, leren nog elke dag en doen ditzelfde ook bij anderen. Ik zit zelf ook geregeld in de zaal te luisteren naar anderen om te horen of ik daar iets van mee mag nemen. Want ja, er komt bij ons nog genoeg aan waar we ons ook op willen voorbereiden. Voor vanavond heb ik dus een presentatie voorbereid. Dit is het gezin. Dit is Jan in het midden, Anja achterin. Links mijn broer. Ik zeg altijd de eerste pannenkoek, daar gebeurt vaak iets mee. Daar hou ik het bij. En daar op rechts ben ik. Welbekende foto, veel gebruikt. Die hele fotoshoot is veel gebruikt. Dus ik denk, ja, weet je, prachtig mooie tijd. En dit is ook een beetje hoe ik het steeds in mijn hoofd zie als ik denk aan het gezin. Wie ik dan ben, staat hier. Ik doe dat bewust zo, omdat ik denk, ik ben meer dan mijn naam, ik ben meer dan mijn leeftijd. En dat is bij mij ergens getriggerd, omdat er vaak wordt gevraagd, kent je vader je nog? Terwijl ik denk, ja, maar mijn naam Richard, is dat het enige dan waar mijn label aan hangt? Ik denk, nee, er is meer dan mijn naam. Ik ben zoon, ik ben vriend, vijand, partner, collega, sportbuddy en alles wat daar staat. Maar het is maar net aan wie je het vraagt. Vanavond probeer ik hier te zijn, in ieder geval vanuit deze 3 rollen. Ik sta altijd als trotse veteraan, daar kan ik niet omheen. Ik zei net, ik ben 37. Toen ik 17 was, begon ik als beroepsmilitair in de basisopleiding in Oorschot. Dat was in de tijd van Saddam Hussein en Irak en Afghanistan. Dus ik wist ook gelijk dat mijn werk ook werk ging worden. Dus ik heb ook die ervaring, daar ben ik trots op. En dat heeft me ook heel veel gegeven. Waar ik steeds van merk dat ik toch een stukje vorming of een gedachte of een denkwijze heb die mij in ieder geval tot op de dag van vandaag heel erg kan helpen. Dat maakt het soms ook apart, omdat het wel eens een andere denkwijze is als wat ik om me heen zie. En ik zeg het maar, omdat als het nou is, dan zegt, nou dat klinkt best wel hard wat je zegt. Laten we het dan daarover hebben, want daar zit misschien een stukje uit mijn rugzak in. En dat neem ik ook echt wel mee. Ik sta hier ook als teamleider. Ik werk op dit moment in Enschede bij Liberijn. En Liberijn is een zorgorganisatie voor ouderen, vooral voor ouderen. En ik ben werkzaam als teamleider samen met 3 andere collega's op een locatie die heet Bruggebos. En daar wonen 203 mensen met dementie. Verdeeld over 6 straten en 17 verschillende woningen. Dus ik zie dagelijks
wat de ziekte doet en de vormen en hoe uniek elk verhaal is. En dat ben ik gaan doen 1,5 jaar geleden, omdat ik dacht, ja, die ziekte met mijn vader, dat overkomt mij. Ik stond langs de zijkant te aanschouwen en ik denk, goh, die zorg in Nederland, die moet anders. En ik ben opgevoed, zowel thuis als bij Defensie, dat als je denkt dat je het beter kan, dan moet je dat doen. Dus ik ben gestopt met mijn bijna 20 jaar bij Defensie en ben als teamleider gaan werken. Om te proberen de zorg voor mij, voor anderen, net wat beter te kunnen maken. Dus dat. En ik sta als deelgenoot, want ik wil ook deelgenoot noemen. We kennen het lotgenoten. Ik vind dat een heel vervelend woord. Ik probeer mezelf, in ieder geval met jullie, kenbaar te maken als deelgenoot. We delen een deel van hetzelfde verhaal, we delen dezelfde gebeurtenissen. En het lot, ja, dat vind ik een beetje zwaar. Ik zou deel willen mogen uitmaken van jullie verhaal en niet van jullie lot. Heraclitus, een oud filosoof van voor Christus, 500 jaar voor Christus. En het enige wat ik interessant vind is, in de studie kwam ik hem vaak tegen als ik in de boeken las, of ik kwam wat tegen, of ik zocht wat betekenis achter bepaalde processen. En ik kwam hem wel eens vaak tegen. En een van de bekende uitspraken van hem, die staat hier. No man ever steps in the same river twice. For it's not the same river and he's not the same man. Dus ik kan wel elke dag hetzelfde doen. En toch is het elke dag een andere persoon en elke dag een andere gebeurtenis. En die gedachte wil ik gelijk al hier bespreken om mee te nemen in de rest van het verhaal. Want we moeten, naar mijn idee, meegaan met de situatie. En dat is iets anders, we hadden het heel mooi in het begin van de avond over. Dat is iets anders dan meegaan met de wind. Want als een schipper dat doet, strandt elk schip. Dus ik ben niet zo van meegaan. Ik ben meer van het reageren op wat er komt en dat eigen maken naar hetgene waar je naartoe wil. Want waar de wind ook vandaan komt, de boot zal altijd van A naar B gaan zoals de koers is gezet. Als we meegaan met de wind, ja dan stop maar. Dus die verandering is van belang en die wil ik graag meenemen ook in de rest van het verhaal. We gaan beginnen bij het begin. In augustus 2020 kreeg mijn broer, moet ik het even specifiek vertellen, van een oud collega van mijn vader een telefoontje. Totaal onverwachts. Mijn broer was thuis, ik was nog thuis, dat weet ik. En mijn broer die belde mij daarna op. En die zegt, nou, dat is echt bizar. Ken je hem en hem nog? Ik zei, ja, ken ik. Ja, die belde mij net op en gewoon zo frontaal. Ik maak mij zorgen om je vader en heb je even tijd? Dus ja, mijn broer had tijd. En hij is heel kort in zijn bewoording geweest. Volgens mij heeft het gesprek nog geen 5 minuten geduurd. Hij zegt, ik maak me zorgen om je vader en ik denk dat het dementie is. Dus ja, wij hadden zoiets van, ja, dat kun je wel zeggen, maar... Hè? Nou, hij had er wat argumenten voor. Hij zegt, ik herken het, ik heb het bij mijn moeder gehad en ik zie het. En ik hoop dat het niet zo is, maar ik wil van die zorgen af en ik wil het gezegd hebben. Want ja, dit is het. En daar liep hij al een hele tijd mee, hoor. Dus mijn broer belt mij. Hij vraagt, wat moeten wij doen? Ik zeg, ja, met mama in gesprek, op zijn minst. En voor mama was het een soort van... Want die ervaarde eigenlijk al langer dat er iets was. Dacht een keer al aan dementie, maar ja, niet zo heel ver. Dus het was een soort van, oké, er is iets aan de hand. Men trekt aan de bel. En toen ging het voor ons best wel in een redelijk tempo, moet ik zeggen. Mijn vader die gaat naar, nou ja, laten we zeggen met wat frisse tegenzin, na wat gesprekken thuis, met mijn moeder een keer naar de huisarts. En u ziet het al achter mij staan. Ik ben bij veel cafés geweest in Nederland. Maar de diagnose burn-out en depressie is volgens mij getrouwd met de diagnose van dementie of Alzheimer. Bijna allemaal begint het daarmee. Ja, meneer Krijsman, u heeft al een tijdje een eigen bedrijf. U bent op latere leeftijd begonnen. Misschien vraagt u wat te veel, misschien is het allemaal wat te druk. En ja, voor allemaal verklaarbare redenen, maar misschien is het dat wel. Nou ja, dan krijg je bij mijn vader niet verder dat het dan toch misschien dementie kan zijn. Nee, dan is het een burn-out of het is een depressie. Ongeacht de diagnose ben ik van mening, en dat heb ik ooit mogen leren, dat alles wat we ervaren of krijgen, of het nou een been is die eraf gaat, of we hebben een verlies van overlijden, of wat het dan ook is,
al verlies je je liefste baan, al mag je niet meer bij de favoriete voetbalclub voetballen. Bij elk verlies schrijft Elisabeth Kubler-Ross dat we de 5 fases van rouwverwerking doorgaan. Ongeacht wat we meemaken. In meerdere of mindere mate. En dat betekent die ontkenning. Die hebben we gezien. Wilde nergens aan geloven. Verdere onderzoeken waren niet aan de orde. Heeft een keer een test willen maken, maar was gauw weer afgeschreven. Maakt niet eens af. Is het niet. Ontkenning. Boosheid. Nou is mijn vader niet een type die echt boos wordt naar ons toe, wat zichtbaar is. Thuis gebeurt er het een en ander, is veilig in huis, maar kon ik niet echt heel veel zien. Maar hij was het er zeker niet mee eens, laten we het zo zeggen. Onderhandelen. Nou, er is genoeg onderhandeld. Heb je het wel, heb je het niet, wat wil je dan? En nee hoor, ik ben niet gek en ik ga gewoon werken en dan terugkomen met 5 nieuwe aanrijdingen, omdat hij weer 5 verschillende auto's had geschramd. Het ging alle kanten op, maar nee, er is niks aan de hand. En dan kom je hier bij depressie uit. Nou, dat paste dan in het label wat hij had. Dus daar zaten we. Aanvaarding, ja, dat is nog een hele tijd dan te gaan. Maar daar zaten we op dat moment nog zeker niet. En mijn vader zag ik steeds meer zo. Die vrolijke man in het begin werd steeds duidelijker neergeslagen. Zat hier op de bank, bij mij thuis. Zat geen kick in. Niks. Zat alleen maar voor zich uit te staren. Ik zat met mijn moeder in gesprek, die heb ik er mooi een beetje afgeknipt. Maar er gebeurde niet zoveel. En zo kende ik hem eigenlijk al niet. Hier zit hij thuis, helemaal onderuit gezakt op de bank. Hij zegt hier, ja, ik heb mijn werk overgedragen aan die en koste wat kost, heb ik dit gedaan en die doet dat maandag. En die dacht van, het eigen bedrijfje loopt wel. Mijn vader was een eenmanszaak, die bouwde serres, kozijnen, plaatste die, deed overkappingen, deed van alles. Het was één grote bende in het bedrijf. Maar alleen maar onderhandelen, het komt wel. En dit doen en ja, die doet dit en dat red ik nog wel. Maar in een houding dat ik dacht, dit is niet goed. Totaal geen levendig iets. Hij zit alleen maar zo over die bank hangen. Had allerlei klachten, lichamelijke klachten kwamen natuurlijk op. Maar ik kende hem zo niet. December 2020, januari 2021 voerde met name mijn moeder de druk op. Het ging niet goed. Dit elke dag zien was niet goed. Mijn vader kwam niet van de bank af, was geen land mee te bezeilen. Overcompenseerde heel erg in zijn gedrag. Ik weet niet wat die motor kostte, maar veel. Ik had net mijn rijbewijs gehaald. Ik denk, doe mijn vader verrassen. Als het dan een depressie is, nou ja, gaan we daar maar mee dealen. Als dat dan de wind is die we hebben. Ik had hem verrast met een motorrijbewijs. Ik had een motor gekocht. Mijn broer en ik naar Venray toe. Hij blij, trots op de foto. 2 weken later staat er een gloednieuwe Indian in de schuur. Nou, niet in de schuur, maar in de loods. Want oh wee als die thuis zou komen en mijn moeder zou die motor zien. Dus slim genoeg dat hij was, had hij die motor gekocht. Stiekem van zijn eigen geld, weggesjoemeld. In de schuur gezet, bij zijn eigen loods. Niemand mocht het weten. Totaal overimpulsief, gewoon ondoordacht. Had hij een nieuwe, gloednieuwe, volgens mij rond de €20.000 zo van de bank. Kan. Dus mijn moeder voert de druk op. Onderzoeken gaan doen. Onderzoeken zijn plaatsgevonden, de welbekende testen en de scan. En 2 maanden later, eind maart, zit mijn moeder, broer en mijn vader in Venray bij de oudere specialist. Onze, hoe heet die ook alweer? Ja. En die zegt heel duidelijk in het gesprek, ik zat thuis ingebeld, het was coronatijd. En ik zat bij mijn telefoon te luisteren. En hij zegt, dementie, hij begint over Alzheimer. Hij zegt, uw hersenen zien eruit als iemand van bijna eind 80. Mijn vader was op dat moment 63. Mijn vader die zat alleen maar te denken aan werk. Ja, was ook duidelijk. Per direct niet meer werken. Per direct niet meer auto rijden. Per direct niet meer motorrijden. Niks meer. Gewoon vanaf de diagnose naar huis en klaar. Je kon eigenlijk meteen de bus thuis inpakken, verkopen, materiaal eruit halen. Het zou stoppen. Zo drastisch was het duidelijk op de scan dat er sprake was van Alzheimer.
De artsen hebben meerdere keren moeten kijken, want ze dachten, ik kan niet. We hebben een test gedaan bij iemand van 63 en het lijkt alsof ik hier een scan heb van iemand van eind jaren 80. Dus het was duidelijk, het moest stoppen. Dus 31 maart 2021 stopte het ook. In de thuissituatie veranderden er best wel 2 belangrijke dingen. Ik omschrijf het eerste als de ontwapening van mijn vader. Ik zeg wel eens tegen mensen, als je hulp wil, dan moet je niet je handen dicht houden, maar dan moet je je handen openstellen, zodat men allemaal kan zien wat je vasthoudt en wat je meedraagt. Want dan geef je tenminste een ander een kans om te zeggen van, mag ik daar ook iets van? Of kan ik wat voor je overnemen? Of kan ik wat van je pakken? Als we het allemaal maar met gesloten hand dragen en wegstoppen, ja, dan weet niemand wat we vasthouden, weet niemand wat je draagt, dan kan ook niemand je helpen. Mijn vader die had een ontwapening. Dat ging in één keer uit het niets. Ik kan me herinneren dat mijn moeder mij belde met een bijzonder verhaal. Die zegt, ja, ik loop net met pap door het centrum hier in Venray. Mijn moeder komt oude schoolvriendinnen tegen. En hij zegt gewoon midden in het gesprek, hoi, ik ben Jan, ik heb Alzheimer. Gewoon. En dat ging vaker zo. In één keer uit het niets. Alsof er bij hem ergens een knop was omgegaan en in één keer was het, ik ben Jan, ik ben ziek, ik heb dementie, ik heb Alzheimer. Alsof hij dat overal moest voorstellen. In die tijd richtte ik een stichting op, daar ga ik niet te veel over zeggen. Anders ben ik bijna reclame aan het maken, daar ben ik heel trots op. En het gezicht van de stichting is mijn vader. Daar hadden wij visitekaartjes van. En overal waar die kwam, deelde die dat uit. Ging die bij de Ethos tandpasta kopen, zei €5 alsjeblieft, en een visitekaartje. Ging die hier bij de HEMA, visitekaartje. Hij was meer dan trots. Maar het was voor hem een soort van middel om te zeggen, weet je, het is zo. Vond ik zo sterk, dat heeft ons zoveel gegeven. Want waar zat dan misschien die aanvaarding na die depressie? Dat zat misschien daar. Het was ergens in ieder geval een soort van begin om te zeggen, ik heb het. Het is oké, that's it. Dat maakte ook dat ik heel erg met mijn vader wilde praten over de rollen die we hadden. Want van origine ben ik verpleegkundige. Ik ben bij Defensie begonnen als soldaat op de ambulance. En uiteindelijk ben ik doorgegroeid, verzorgende, verpleegkundige, specialisatie gedaan. Allemaal leuk en aardig. En toch zei ik tegen mezelf, als het aan mij ligt, ga ik mijn vader nooit wassen. Ga ik niet doen. Want ik zag namelijk thuis dat mijn vader zijn vrouw ook al aan het verliezen was. En andersom, mijn moeder was haar man aan het verliezen. De intimiteit was anders. Want wie anders moest mijn vader helpen in die tijd? Dat ging al redelijk snel. En ik dacht bij mezelf, ja, no way. Mijn vader heeft 2 zonen op de wereld gezet, maar hij heeft nooit aan mij gevraagd, jij bent op de wereld gezet, voor als ik later oud ben en ziek, dat jij mij gaat helpen. Hij heeft mij opgevoed om zelfstandig te zijn, voor mezelf te zorgen, mijn eigen boontjes te doppen en dat te doen. Dus ik zat daarmee, want ik voelde wel iets. Ik denk, ja, wordt het nu van mij verwacht? Want ik hoorde geluiden om me heen. Ik denk, ja, voor je ouders zorgen is heel normaal, dat moet je doen, dat hoort erbij. Ik denk, ja, maar wil ik dat? Dus ik heb met mijn vader een gesprek gevoerd. En ik noem dat eigenlijk altijd het rugzakgesprek. Waarom noem ik dat het rugzakgesprek? Ik moest kijken naar mijn inhoud. En ik moest kijken naar de rollen en ik moest kijken wat er in mijn rugzak zat om te zorgen om te proberen te gaan dealen met hetgene wat we moesten doen. We hadden de ziekte, mijn vader had het inmiddels een soort van aanvaard en we wisten wat er zou gaan komen. Thuissituatie ging op de kop, kun je van tevoren aanzien komen. Oud rijtjeshuis van 19 nog een keer zie ik je daar. Met allemaal een hoge instapdouche, met een wenteltrapje naar boven. Mijn vader die al half over elke tapijt in huis al over de grond viel. We moesten van alles gaan doen. Dit was mijn rugzak. De rode vakken zijn de vakken die leeg zijn, waar ik nog wat in kan stoppen, is ruimte. Maar hier zien we al een doos waarvan de inhoud uitpelt. Noem het mijn angstendoos. Ik had meer angsten dan dat mijn doos eigenlijk kon dragen. Ik liep over. Ik kon die inhoud niet meer dragen, maar het zat erin en ik stopte het maar erbij en het kwam er maar bij. En daar moest ik afstand van zien te nemen. Want ik merkte dat. Het zat niet meer lekker, ik kon er niet meer mee lopen, mijn rugzak zat niet goed, wat ik ook deed. In dat gesprek met pa was het voor mij de bedoeling om mijn eigen rugzak opnieuw op tafel te leggen met hem. En te gaan hebben over een herindeling van mijn rugzak. Want als ik nou deze
daar erin doe en ik doe dat kleine doosje bij mijn angsten, dan verandert niet de inhoud. Want mijn angsten blijven hetzelfde. Daar kan ik niet zomaar afstand van nemen. Had ik ook geen tijd voor, was ik veel te trots voor, want ik ga zeker niet bij een psycholoog of een psychiater langs. Dus aan mijn angsten ging ik niks doen. Maar ik heb het wel in een andere doos kunnen stoppen in mijn eigen rugzak, om te zorgen dat daar weer de ruimte benut werd en dat wat ik hier had, daar hoefde ik minder ruimte voor te reserveren. En dat moest ik doen met een gesprek. En het gesprek heb ik met mijn vader gevoerd en bij sommige momenten neem ik hem wel eens mee, maar dat is een best confronterend gesprek. Maar ik ben met mijn vader door de foto's gaan bladeren van vroeger tot later, heb met hem alle momenten gesproken en het was het enige en denk ik ook eerste en echte moment dat ik hem bedankte voor hetgene wat hij voor mij had gedaan, dat ik trots was op dat hij mijn vader was, dat hij zich nergens voor hoefde te schamen, dat hij geen schuld had, dat het allemaal oké was en dat ik eigenlijk echt van hem hield. Heb ik nooit eerder gedaan. En dat was voor mij het enige moment om te zeggen, dit zit er in mijn rugzak. En dit moet een plek gaan krijgen. En samen met mijn vader heb ik gezorgd dat ik mijn rugzak opnieuw kon herverdelen. En dat er sterker nog eigenlijk een betere verdeling was aan het einde van dat gesprek. Ik zeer opgelucht was. En met mijn vader eigenlijk de volgende stap kon doen. En ik merkte dat ook achteraf. Ik heb na dat gesprek zo vaak met mijn vader van die 1-op-1 momenten gehad. Een van de zinnen die wij zeiden in dat gesprek. Mijn vader zei heel vaak, veel denken, weinig woorden. Hij kon in de wirwar in zijn hoofd kon hij het even niet meer op een rij krijgen. En dan zaten we wel eens bij de dokter of we waren thuis of er waren heel veel prikkels. En dan kon ik tenminste vanuit achter in het huis zeggen, pap, veel denken, weinig woorden. Dat was het teken dat we even moesten stoppen. Heb ik uit dat gesprek mee kunnen halen. Hij heeft me zoveel gegeven. En sowieso de drempel om te zeggen dat ik van hem hield en dat we alles konden uitspreken, was een soort van ontwapening van mezelf, denk ik. Het rugzakgesprek heeft me ontzettend veel gebracht. Wat bijzondere gebeurtenissen, want ik weet nog, wij gingen schoenen kopen bij de Van Haren in Den Haag. Familieuitje. En er was daar zo'n moment die me altijd is bijgebleven, waarbij ik denk ik voor het eerst echt de ziekte zag. Ik liep achter hem aan in een kledingzaak, want hierna gingen we naar Van Haren. Ik heb hem nog nooit zo zien lopen. Ik noem het slenteren voor gevorderden, maar zoals hij hier omdraait, doet hij toch op de dag van vandaag nog steeds, maar dat duurt hem ongeveer 3 minuten nu. Maar wij zagen dat. Ik zag het. Mijn moeder liep ergens door de zaak. Onze relaties liepen ergens door die winkelzaak. En wij zagen allemaal iets gebeuren. En wij gingen naar de Van Haren. En wij wilden schoenen kopen voor mijn vader. En wij gingen daar zitten op zo'n poef. En wij zeggen, volgens mij een van ons zei tegen vader, doe je schoen maar uit. Nou, niks. En daar voelde ik een soort van paniek. En ik denk er nog elke keer aan terug, maar iedereen van die eerste verdieping bij de Van Haren, want mannen moeten altijd naar boven, hè, of achterin. Daar moesten we naar boven. Iedereen van die verdieping moest van mij naar beneden. Iedereen. Opdonder uit die zaak. Zelfs het personeel wegwezen. Ik had ruimte nodig, want er gebeurde daar iets. Wij zagen iets bij mijn vader veranderen en dat zagen wij allemaal. En het was echt een soort van confrontatie dat we daar met gezin zagen en dachten, oké, dit. Ook alsof wij zelf nog in een soort van ontkenning waren. Maar daar was het moment dat we dachten, ja. Iets anders wat ik ook altijd mee wil geven, even een hele andere situatie. De WMO. Daar krijgen we allemaal mee te maken. Wat een logge instantie. Maar ontzettend veel mensen met hart voor de zaak. Maar wat zijn die processen toch rampzalig. Eén voorbeeldje, heel kort. Traplift aanvragen, duurt 12 weken. Wat een onzin. Wat een onzin. Dus als je mazzel hebt, kan nog langer duren. We hebben het uiteindelijk binnen 2,5 week kunnen regelen.
Boos worden. Wat heb jij nodig? Foto's nodig. Ga ik je maken? Nee, dat moeten wij komen doen. Ik zeg, opdonderen. Kunnen wij maken? Foto, wat heb je nodig? Foto van de trap, foto van dit. Mijn moeder helemaal in paniek, want die moest in één keer foto's maken. Mam, foto's maken nu van de trap. Ja, en dan mam, niet alleen maar van de tapijt op de trap, niet alleen maar van de leuning, alles. Oké. Mama foto's maken, naar mij gestuurd, ik naar de gemeente gestuurd. Zeg, kun je hier wat mee? Ja. Nou, opsturen dan. Had ze ook nog verteld naar welke leverancier dat moest. Dus ik op maandag gelijk die leverancier gebeld. Heb jij die foto's ontvangen? Ja, heb ik ontvangen. Ik zeg, mooi zo. Ik zeg, inmeten die handel. Binnen een paar dagen kwamen ze inmeten en 2 weken later is hij geplaatst. Neem geen genoegen met hetgeen wat u meteen hoort. Dat was voor mij echt een eye-opener bij die WMO. Ik denk, als dit de wedstrijd gaat worden, dan wordt het een hele zware thuiswedstrijd. Euthanasie. Zwaar onderwerp. Ga ik niet te veel vandaag bij stilstaan, maar ik wil wel zeggen, als dat een wens is, maak het bespreekbaar. Ik denk een week of 3 terug ging ik afscheid nemen bij een van de bewoners, bij mij op het werk. Familie sta ik mee in de woonkamer en de familie die zegt tegen mij, als we dit toch eerder hadden geweten, dan had ik die euthanasiewens van mijn moeder toch wel laten bespreken. En ik moest zo hard op mijn tanden bijten, want ik weet inmiddels dat het kan. Ook na de diagnose. En maak die wens bespreekbaar, welke wens het ook is. Maar ook dit soort wensen. Ik hoor zo vaak dat het niet kan. Laatst ook een hele discussie op Facebook met iemand die het niet kan. Ik denk, nou laat maar, uitloggen Ries, anders word je boos. Niet doen. Maar het kan. Luister naar diegene, maak het bespreekbaar. En de kermis. Ja, de kermis vind ik een heel mooi moment. Ik was hier in Venray. Altijd als er kermis is, traditie, dan komen we allemaal naar Venray toe. Want als een of andere happening, dan herkennen we elkaar weer en dan zien we elkaar weer. Dat is altijd leuk, zo'n halve reunie. En ik loop met mijn vriendin en met mijn vader even naar de Jan Linders om nog heel even een boodschap te doen. En we lopen daar naartoe. Hij loopt achter een rollator op dat moment en hij zegt, ik wil naar de kermis, maar dat mag niet van mam. Ik zal niet herhalen wat ik zei. Ik hou ontzettend veel van mijn moeder. Maar het komt er eigenlijk op neer dat ik zeg, wie zei dat? Ken ik niet. Wil jij dat? Gaan we doen. Machtig mooi moment. Het heeft ontzettend veel gegeven. En de enige boodschap die ik daarbij kan vertellen is, laat je niet leiden door de angst. Daar zat hij niet in hoor trouwens. En ja, dat was echt bier. Mocht volgens mij niet echt van de huisarts, was niet echt aan te raden met alle medicijnen die hij slikt, maar ja, prima. Dan maar dat. Keerzijde van het verhaal is dat er ook een andere kant is. En ik laat hem gewoon bewust zien, want mensen zeiden in die tijd heel vaak tegen jullie, maar Jan is toch altijd zo vrolijk. En wat lacht hij toch veel. Ja. Nou, wij wisten wat erachter zat. Ik werd er kotsbeu van. Alsof we geen recht hadden om te klagen. Alsof het... Ja, maar hij lacht altijd. Hij is altijd vrolijk. Ja. Wij zagen dit. Zware gesprekken aan de keukentafel over de dood. Veel verdriet. Ik weet niet wat hier aan doen is, maar we hadden geen sterrenhemel in de woonkamer. Maar dit zagen we heel vaak. Waren we aan het oppassen thuis en dan
Had je een uurtje contact en daarna lag hij zo. Of hij kwam bij mij in Hengelo en dan was hij 's ochtends vroeg uit bed. En dan denk ik, waar is hij? Stond hij in de tuin, in de zon, als een reptiel op te laden. Energie op te vangen misschien. Maar dan stond hij daar, totaal in zijn eigen element, helemaal terug. Hier in Venray, het eigen huis ook, deed hij heel vaak, ging hij in die tijd achter in de tuin zitten. En dit. Steeds zwaarder knuffelen en lang helemaal in je jas kruipen met die snotneus achter in je nek. Die hield je niet meer los. En hij is sterk hoor, en die knuffels worden steeds langer. Tot de dag van vandaag, vorige week ook, en wordt alleen maar langer. Maar het is altijd de mooiste afsluiter. Hij zit in een rolstoel inmiddels, maar ik zeg altijd staan met die handel. En dan gaan die rolstoelen erop en dan gaat hij met alle kracht die hij heeft en niet helpen, staan. Zeg ik ook altijd, sta ik daar in de houding, kom, staan. Dan begint hij te lachen. Maar dat weet hij ook en dat kan hij ook, het duurt even. Maar dan gaan we wel knuffelen. Maar het veranderde in ons contact. Woorden hadden niet meer zoveel betekenis. Wij moesten echt gaan zorgen dat we met mijn vader een andere manier van communiceren gingen doen. En dat is gek. Nu zit ik vol trots met hem in het restaurant, houden we hand in hand, zitten we naast elkaar. Ja, ik heb die tijd daarvoor nooit gedaan. Ik ga met mijn vader hand in hand door het centrum gaan lopen. Ik zou het nu met alle liefde willen doen, maar het kan alleen niet meer. Andere vorm van communicatie. Ik kan alleen zeggen, stel jezelf open. Echt open. Die partner naast je, die je eigenlijk vraagt om voor je te zorgen, om op je te letten, die heeft er alles aan om jou te kennen. En andersom ook. Stel jezelf daar echt voor open. Stel je eigen grenzen. Het is oké. Ik heb weerstand gehad hoor, op mijn uitspraak dat ik never nooit mijn vader zou willen wassen. Maar ik weet waarom. Ik wilde zijn zoon blijven. Punt. En dat heb ik als zoon nooit gedaan. Dus dat wil ik ook niet doen. Ik wil die intimiteitsband en die relatie met mijn vader wilde ik niet. Dat zijn mijn grenzen. Bepaal dus ook je eigen rol. Daar kom ik straks heel mooi op terug, ook onlangs nog wat we hebben gedaan met de rolverdeling. Ga na over welke waarden voor jou nou echt van belang zijn. Ik zeg het alleen maar omdat er ooit tegen ons is gezegd dat we zouden moeten liegen tegen mijn vader. Vanuit een professional. Ja. Ken je waarden. Want als je het niet meer weet en je zit bij de pakken neer en het is zwaar en de angsten komen en alles spreekt en je krijgt zo'n advies, zie ik helaas hoeveel mensen daarin meegaan en achteraf daar aan de weg moeten timmeren om dat terug te zetten. Want als ik ze dan vraag, heeft u altijd gelogen dan? Zeiden ze nee. Dus welke waarden hebben waarde? Ze zeggen altijd, laat jezelf niet kennen. Alsjeblieft, laat jezelf kennen. Maak kennis. Bespreek dingen met elkaar. En gun die ander de tijd om je echt te mogen leren kennen. Waar zijn je angsten? Hoe zou je het straks geregeld willen hebben? Vecht voor wat je wilt. Denk aan die traplift. 12 weken, no way. Want wij zagen het al gebeuren, dan zou de thuiszorg stoppen, het duurde veel te lang. Valgevaar kon niet. Moest nu. Vecht voor wat je wil. Laat angsten alsjeblieft niet leiden. Ze zijn er toch. Maar laat het alsjeblieft niet leiden in de beslissingen die je neemt. En ik zeg bij twijfel doen. Ik hoorde gisteren de uitspraak bij Boerderij van Dorst ook. Bij twijfel doen. In plaats van wat we altijd zeggen, bij twijfel niet doen. Ja, als het nou schoenen zijn in de schoenenwinkel, misschien bij twijfel niet doen. Eerst aan de vrouw vragen of je smaak hebt. Anders niet doen. En anders bij dit, doe het. Wat is het ergste wat je kan gebeuren? Voor de mensen die ons kennen, wij zijn ooit uitgenodigd in de Gelderdoom. Toen woonde mijn vader in Venlo. Nou, Enschede, Venlo, naar de Gelderdoom. Wat is het ergste wat je kan gebeuren? Laat angst niet leiden en bij twijfel gewoon doen. Heeft ons ontzettend veel gebracht. Maandag 30 januari kregen wij het telefoontje van de cliëntadviseur. Mijn moeder stond in de tuin en ik zag dat daar iets gebeurde. Ik kom naar binnen, druk de telefoon in mijn hand en zeg, doe maar. Ik had de cliëntadviseur aan de lijn en die zegt, we hebben plek voor je vader. Ik zeg, ja, dat kan jij vinden. Ik zeg, maar hij is nou niet thuis. Ja, dan moeten we het wel vanavond weten. Ik zeg, dat kun jij vinden. Ik zeg, maar hij is morgen ook niet thuis. Ik zeg, hij komt pas aan het eind van het week komt hij thuis. Vrijdag.
Want hij was toen op dat moment met respijtzorg verbleef hij en logeerde hij bij de zorggroep in Venlo. Ik zeg, je zult moeten wachten, want mijn vader gaat bepalen. Dus op die 5 februari, een paar dagen daarna, moesten wij mijn vader confronteren met het verhaal dat wij die maandag waren gebeld en dat we een keuze moesten maken. Nu, of misschien later, en dan niet weten waar. Het doemscenario, voorkeurslijst, als je daar niet voor gaat, kun je ook wakker worden in Groningen als er plek is. Moeilijk gesprek. Vooral gevoerd tussen mijn vader en mijn moeder. Kinderen hebben bij om te zorgen dat mijn moeder de steun had, maar het was een gesprek tussen hun. Waarin mijn moeder ook zei, Jan, dat is een foto uit een filmpje, mijn batterij laat niet meer op. Ik ben 's ochtends al helemaal leeg en dan moet ik nog. Jonge vrouw op dat moment, een paar jaar jonger dan mijn vader. Dus die moest werken. Die moest werken. Want anders zou je de bijstand in worden gedrukt, want zo gaat het dan. Haar batterij kon ze niet meer opladen. En dat moest ze vertellen tegen mijn vader. En hij zegt, ik wil nadenken. Shit, dachten we. En nu? Hij gaat nadenken, maar wat als hij het niet wil? Dus dat was best spannend. Tot woensdag 29 maart. Periode eroverheen. En wat doet die man? Hij zit in de woonkamer bij de zorggroep. Mijn broer is op bezoek. En hij zegt, ik wil iedereen hier in de woonkamer. Iedereen. Dus die bewoners allemaal. Ja, Jan, alles meegenomen. Achter die rollators, iedereen er naartoe. Zorgpersoneel, iedereen uit bed halen. Ja, je moet van Jan naar de woonkamer, ik weet niet waarom. Niemand wist waarom. Leuk om jullie bij elkaar te zien. En ik heb Joep al gevraagd om een gunst. En ja, hij ziet mij graag. Ja. Ja. Ja, voor mij is de bedoeling dat ik permanent hier. Och, wat leuk! Oh, wat leuk! Permanent hier? Ja. Oh, leuk, ja, midden op de dag. Och, wat leuk! Leuk, Jan! Mijn vader die zei eigenlijk, voor de mensen die niet hebben verstaan, hij zegt, leek me leuk om iedereen hier bij elkaar te hebben. Ik had Joep al om een gunst gevraagd, een van de bewoners. Dan moest hij het eerst even mee checken of hij het wel goed vond. Dat was een beetje... En hij vroeg gewoon toestemming aan de hele groep, mag ik hier komen wonen? En mijn broer die zit daarbij, die denkt, wat heb ik nou weer vastgelegd? En het gesprek gaat hierna door. Petra helemaal blij. Oh, leuk! Dat is Petra. Per wanneer? Ja, per direct. Dus het was een kwestie van naar huis, spullen pakken en regelen die handel. En dat was het moment waarop we hebben gewacht. Het is zo fijn dat hij zelf die regie heeft gepakt. Ik kan je vertellen, je kunt het van tevoren niet bepalen. Maar één ding wat zo fijn was, dus bij het afscheid van mijn vader stonden we bij de voordeur. En hij had alles kunnen doen, maar hij koos ervoor om na die knuffel, met je nek weer vol met neusslijm en alles wat snot zat er allemaal onder, draait hij om, pakt de rollator en hij loopt zo de woonkamer in. Hij keek niet meer om, hij zwaaide niet meer, hij liep zo die woonkamer in. En ik heb zoveel andere ervaringen gezien. Schelpartijen, alles erop en eraan. Het is ons gegund. Ik weet niet hoe het is gedaan. Ik hoop altijd dat ik terugkijk en denk, omdat wij thuis eerlijk waren, omdat we thuis alles zeiden, omdat alles vanuit zijn regie ging. Hij kon overal bij bepalen en hij had zelf die keuze gemaakt. Tot slot wil ik jullie vooral meegeven waar ik heel erg in geloof in de fase van de opname. En dat is de driehoekskunde. Het heeft me zoveel gebracht. Het is een stukje besef. Namelijk een orthopeed, Egberts, die schreef er in 2012 over. En die maakte eigenlijk de driehoekkunde wat meer bekend.
Die zei, op het moment dat je thuis woont, heb je een relatie tussen de naaste en de familie. De mantelzorgsituatie thuis. Maar op het moment dat je met thuiszorg in de maken komt, of met vrijwilligers die je te maken krijgt, die thuis komen ondersteunen, misschien voor activiteiten, of je gaat voor een opname, dan ontstaat er een driehoek. De relatie wordt vergroot. En in de basis van de driehoek, op de horizontale lijn, zit familie met de zorg. En op basis van vertrouwen en veiligheid is die relatie in stand. En dat is waar hun naaste op bouwt. Natuurlijk is het zo dat je, als je voor die opname kiest, je ontzettend voor jezelf moet gaan kiezen in de eerste periode om te zorgen dat je ontlaat. Je hebt tijd nodig om het te verwerken, je hebt tijd nodig om dat op te pakken. En sommige mensen die blijven er vol in hangen en die blijven vanaf dag 1 betrokken en alles is oké. Maar de zorg en de naaste hebben familie keihard nodig. En het allerbelangrijkste wat we moeten hebben vanuit familie in de zorg is de kennis van die persoon. En daarom zei ik in het begin, stel jezelf open. Praat met elkaar. Praat over de diagnose. Praat over wat het met je doet. Vertel wat je wensen zijn. Vertel waar je mee zit. Want op het moment dat je dat later misschien niet meer kan, wordt het heel erg lastig. En dan krijgen we heel veel onbegrepen gedrag. En dat is iets wat we heel erg zien in de zorgsetting. En dat gun ik jullie allemaal niet. Of je er nou nu mee te maken hebt, later, whatever. Maar probeer daar iets aan te doen. Laatste tot slot tips. Ik zet ze erop. Dus kies je rol en wees eerlijk, alsjeblieft. Ook naar jezelf toe. Het is oké, die grenzen, die angsten, alles is oké. Praat erover. Je zag het in mijn rugzak. Ik heb geen afstand genomen van angsten. Ik heb ze alleen in een iets grotere doos gestopt, zodat er ruimte was. En bij andere dozen heb ik iets kleiner gemaakt. En dezelfde inhoud ging mee, alleen wel een stukje beter verdeeld. Dus bekijk af en toe die rugzak en als het moet, herverdeel. En blijf betrokken en hou regie. Als iemand vanavond zegt, ik wil bij jouw vader op bezoek, dat mag, moet je bij mij een afspraak maken. Zo gaat dat bij ons. Ik beheer de agenda van mijn vader in Excel. Want ik weet vanuit de benaderingswijze 3 keer in de week bezoek. Dus ik ga dat al uitzetten. En mijn moeder en mijn broer en ik hebben altijd voorrang. Het klinkt heel militaristisch of strak. Maar het heeft een reden om te zorgen dat hij niet overprikkeld raakt. Hou regie. Hij vertrouwt ons toe dat wij zijn leven daarin sturen. Hij is dolgelukkig van elk bezoek die er komt, de hele week door. Maar wij bepalen wel wie en wanneer. We hebben ook een groepsapp gemaakt, redelijk vroeg. Voor mensen die betrokken wilden zijn, die zeiden ik wil wat voor je vader kunnen doen of mag ik een keer op bezoek. Allemaal in de groepsapp. Allemaal via mij. En iedereen is welkom. En we hebben de gesprekken gehad die jullie misschien ook herkennen. Ja, dan komt die zus na 10 jaar in één keer weer opdagen hoor. Nou is er een diagnose en dan komt ze. Nou, denken we niet allemaal zo? Dat er wel volgende week komt, of volgende maand, of volgend jaar. En dan haalt die tijd ons in. En het heeft ons heel even een goed gesprek gekost om met elkaar te zeggen, door die emoties heen, laat het nou eens toe. Wat is het ergste wat je kan gebeuren? Pa, wil jij dat? Ja. Ik wel. Oké. Maar hou regie. En de laatste waar ik mee af wil sluiten staat hier. Handelingsonbekwaam en wilsonbekwaam maakt niet willoos. Het is een angst van veel mensen. Ik ben straks niet meer handelingsbekwaam. Ik ben straks niet meer wilsbekwaam. Maar dat is nooit voor het geheel. Je bent misschien handelingsonbekwaam om auto te rijden, maar je kunt nog steeds je eigen brood smeren. Doe dat dan. En als je niet je eigen brood kunt smeren, kun je nog steeds bepalen of je vlees of kaas wil. Doe dat dan. En gun de ander ook die kans. Ga dat niet invullen. Dus handelingsonbekwaam en wilsonbekwaam maakt niet willoos. Tot het einde. En vraag dus altijd wat je wil en laat die ander vooral kennen wat je had gewild. Dan gaan we pauze houden. Nou Richard, blijf even bij me. Ik heb wel verteld dat we Richard al kennen, omdat hij toen wij 15 jaar bestonden, het Alzheimer Café 15 jaar bestond, bij ons is geweest. Wij hebben toen een jubileumboekje gemaakt met allemaal verhalen en gedichten rondom Alzheimer. En Richard heeft zelf een prachtig gedicht gemaakt. En
Dat staat erin. Ik merk dat ik gewoon helemaal aan het hakkelen ben. En wij wilden jou vragen of je dat zelf nog voor zou willen lezen. Het is grappig dat de eerste keer dat mij dat werd dat gevraagd door mijn oude meester. En in de tijd dat hij voor mij voor de klas stond, toen kon ik geen woord voor de klas zeggen. En de laatste keer dat ik hem inderdaad heb gelezen was hier met mijn vader. Ik schreef, hey pa, mag ik jou wat vragen? Ik zie iets in je ogen, maar ik weet niet zo goed wat. Ben je boos? Want je mag best wel tegen mij schoppen of schelden. Of ben je bang? Want je weet toch dat ik er voor je ben? Of ben je bedroefd? Want ik zou je heel graag willen troosten. Of ben je blij? Want ik zie zo graag je lach. Pa, ik ben wel bang. Ik ben bang dat je mij gaat vergeten. Ik ben boos omdat jij niks hiervan verdient. En ik wil wel bedroefd zijn, maar ik weet gewoon niet hoe. Omdat ik herinneringen wil maken en ik wil blij zijn met jou. Pa, wil jij mijn handen vasthouden? Mijn handen die zo op die van jou zijn gaan lijken, bijna 1 op 1. Dan zal ik je leiden zoals jij leidde. Je dragen zoals je ons droeg en je laten voelen dat ik er ben, omdat jij er ook altijd voor ons was. Dankjewel, Richard. Dankjewel voor het prachtige gedicht. Wij doen dat normaal in het tweede gedeelte van de caféavond, maar wij wilden eigenlijk heel graag de mensen thuis dit zo ook laten horen. Nogmaals dank. Ik ga even afronden voor de mensen thuis. Ik heb nog een belangrijke mededeling. De Venray heeft sinds juni een prachtige nieuwe bibliotheek. En daarin is een plek, het Ontwikkelplein. Daar kunt u terecht voor allerlei informatie rondom dementie. Maar dat doet vanuit Venray Dementie Vriendelijk wordt 2 maal per maand iets extra's georganiseerd. Namelijk een inloop. Dus elke eerste woensdag van de maand in de ochtend van 10 tot 12. En op de derde donderdag van de maand, dus aankomende donderdag 21 november, 's middags van 2 tot half 4. En daar kunt u terecht met vragen, een praatje maken, ervaringen uitdelen. Daarna wil ik jullie graag vertellen, onze volgende caféavond is maandag 9 december. December is een maand van feest en ontmoeting. Dat is ook het thema hier binnen het café. We hebben dan geen uitzending, dus dan ook weer nodigen we u allemaal van harte uit om hier te komen met z'n allen. Dan zien we elkaar graag hier. In januari volgt weer een nieuwe uitzending. Het thema dan is geriater, maar dat ziet u vooral verder op onze socials hoe we dat in gaan vullen. Nogmaals dank. Fijne avond nog, dag voor de kijkers. En wij gaan hier dadelijk na de pauze nog even verder. Tot ziens!